Oké, ik ben Frank. En ik ben Luc. Samen zijn wij dus de brouwgabers uit Leopoldsburg, een bierbrouwteam wat ook bier proeft. En we nemen nu op de korrel, met schoon maar nog met de brouwketel nog op de achtergrond, nemen wij op de korrel de Leffe Royale Mapuche, als ik het toch juist uitspreek. We zien hier eigenlijk hetzelfde eigenlijk als met die Cascade IPA. We zien hier ook schoon de hopbloemetjes op. Het is wel een heel andere kleur nu, schoon koperkleur. Naar het schijnt zou het bier zelf ook een koperkleur hebben. Ja, we zien ook weer de handtekening hierop van de brouwer waarschijnlijk. Ik zou niet weten van wie anders. Het is een bier van 5,7% alcohol. Het is in het kort de bitterheid met een kruidige toets. Het is een product van de Zuid-Amerikaanse zon. Het is gemaakt dus weer op het proces van dry hopping, ook al hetzelfde als de Cascade IPA. Het heeft dus een karakter, een complex karakter en een koperkleur van bier. Geproefd een boeket van blauwe bosbes, rode vruchten, perzik, abrikoos, bijna eigenlijk een ganse fruitmand in één flesje eigenlijk, als ik het zo mag zeggen. Raar maar waar, maar genoeg gezeverd en we gaan deze kerel hier eens opentrekken en we gaan eens kijken wat we kunnen waarnemen, niet? Het werd tijd. Voor de weg Vlaanderen moet je met poeder van opbloeven. Oké, en we? Allee, daar gaan we. Oeh, dat was schoon even. Tweede poging. Tweede poging. Oei, ik riek dat zo als je het flesje optrekt. Dan riek je dat al. Ja. Veel geur. Veel geur, veel kleur. Als dat koper is, dan zijn ze toch wat serieus er even. Oeh, nee, niet er. Nee, juist niet. Ja, het is toch licht koper, vind ik. Ja, ja, ja. Het is niet roodkoper, maar het is lichtkoper. Ja, het is een klein beetje goed doorgegoten gehad, maar zit er allemaal niet mee in. Het is niet wat je doorgiet, kunnen we wel niet opdrinken, maar hetgeen wat erna komt, dat zal wel lukken. Ook weer dezelfde regel. Het zit niet in het officieel leffe glas, maar het zit in een mooi neutraal glaasje met een hopbloemetje erop. Waar dat je zo wat eigenlijk elk bier in kunt proeven, zodat je geen huisvol verzameling moet aankweken. Nu. Stevige schuimkraag. Het is toch blazen, want dat zal zeggen, al van die vruchten en de geur ja, allemaal terug te vinden. Dat... Proef maar eens, dan gaat je zo onmiddellijk tegenkomen. Ja. Ja. Jawel. Jawel, ik proef toch wel degelijk wat de vruchten. Oké. Ik ben ook een kijken ook geweest ook wat je erbij kunt eten. Ik heb daar niks over gevonden. Maar, naar mijn smaak toe... Hoe zou dat goed samengaan, joh? Lapin. Konijn. Ja. Konijn bijvoorbeeld. Dus het zou eigenlijk ook een goed bier dan ook zijn, eigenlijk, of met de paasdagen, eigenlijk gezegd. Konijntje erbij. Gekookt hei. Qua vis. Zalm. Zalm misschien. Ja, zalm. Zalm zou toch lekker zijn, hè? Makreel. Ja. Nou, dat gaat allemaal. Dus in ieder geval, wij gaan dus deze ledigen en we zien jullie zelfs wat terug voor de eindconclusie. Hoi, ja, jullie zijn al terug, ik zie het. De eindconclusie is eigenlijk heel kort, maar bondig. Het is een heel lekker biertje voor in de zomer. En daar is eigenlijk alles mee gezegd. Het is lekker fruitig, fris, koperig, dat is iets anders. Maar het voldoet aan alles eigenlijk wat het moet voldoen. Dus ik zou zeggen tot de volgende bierreview en cheers!